De Consumentenbond heeft wegwerpluiers getest in een grote paneltest. In dit filmpje vertellen we hoe die test in zijn werk ging. Bij elke test die we bij de Consumentenbond doen, bepalen we eerst wat we wel en niet kunnen testen. Bij vorige test naar luiers hebben we ook in een laboratorium getest. Je kan bijvoorbeeld luiers ook testen op doorlekken absorptie in een labopstelling. Maar bij die vorige test bleek dat de resultaten van dat soort tests niet helemaal overeenkomen met de praktijk. Luiers is echt een product wat je in het echt moet gebruiken om de kwaliteit te bepalen. Vandaar dus dat we deze keer geen laboratoriumtest hebben gedaan en alleen een uitgebreide paneltest. Nou, welke luiers kiezen we nou uit voor zo'n test? De selectie is vrij recht toe recht aan. We gaan de supermarkt in om te kijken wat er allemaal te koop is. We beperkten ons daarbij wel tot maat 4, omdat dat ook de maat is die kinderen het langst dragen en waarvan de meeste consumenten dus ook het meeste zullen kopen. Uiteindelijk selecteerden we 11 luiers van 10 merken. Voor deze paneltest hadden we 184 mensen nodig. Die hebben we geworven onder de deelnemers van ons eigen internetpanel en onder de leden van onze Baby & Kind Facebookpagina. Die 184 testers kregen allemaal 4 soorten luiers en van elke luier 50 stuks. Dat betekent dus dat we bijna 37.000 luiers nodig hadden. Je kunt je voorstellen dat het nogal een operatie was om die allemaal in te kopen. En toen moesten al die luiers verdeeld worden over pakketten. We wilden voorkomen dat mensen de luier te testen kregen die ze zelf altijd gebruikten. Dus we hebben van tevoren gevraagd welke luier dat was. En we hebben gezorgd dat ze die luier niet in hun pakket kregen. Het verdelen van die luiers over pakketten was dus een heel gepuzzel. En ook het inpakken van de pakketten was een paar dagen flink doorwerken. Als de pakketten de deur uit zijn, is het voor ons een tijdje rustig. En dan kunnen de testers aan het werk. De panelleden krijgen een vragenlijst waarin we per luier wat feitelijke informatie vragen. Hoeveel luiers hebben gebruikt, of een kind luieruitslag kreeg, of de luier doorlekte, dat soort dingen. Daarnaast konden ze per luier rapportcijfers geven over absorptie, draagcomfort en pasvorm en gebruiksgemak. We vroegen ze ook of ze per luier een algemeen rapportcijfer wilden geven. En natuurlijk was er veel ruimte voor commentaar. Testers kregen een papieren versie van de vragenlijst die ze konden gebruiken als kladversie. En aan het eind van de testperiode konden ze een definitieve oordeel geven in een online vragenlijst. Uiteindelijk vulden 177 van de 184 testers de vragenlijst volledig in en dat is uitstekend. Als alle vragenlijsten binnen zijn, begint de data verwerken. Al die meningen over al die luiers levert al heel snel een enorme spreadsheet met data op en daar moet uiteindelijk een mooie tabel uitkomen. Erg veel lastige keuzes hebben we niet hoeven te maken. Van een aantal testers hebben we de mening niet meegenomen omdat ze te weinig luiers hebben gebruikt of omdat ze een luier tekort hebben gebruikt. Bij de overgebleven oordelen zijn de rapportcijfers die je ziet, het gemiddelde van de rapportcijfers die de panelleden gaven aan de luiers. En dan zijn we aanbeland bij het einde van de test. De tabel is klaar en het artikel kan geschreven worden. Het resultaat kun je lezen op onze website, gratis voor iedereen. Maar ik zal de belangrijkste resultaten nog even met je doornemen. De luiers van Pampers zijn superieur. Ze staan op nummer 1 en 2 in de tabel. Pampers Active Fit is best uit de test. Maar de luiers van Pampers zijn wel een stuk duurder dan de rest. Zo'n 2,5 keer duurder dan huismerken van de supermarkt. Van de eigen merken is de luiers van Ethos het beste. Ze zijn wat duurder dan de andere eigen merken, maar het is eigenlijk de enige luier die qua kwaliteit in de buurt van Pampers komt. Bij de strijd om de beste prijs-kwaliteit verhouding is het dringen. Er zijn heel veel huismerkluiers die ongeveer even goed scoren en ongeveer even duur zijn. Uiteindelijk krijgen Bumbleys, de luiers van de SuperUnie, het predicaat beste koop. Over de zogenaamde duurzame luiers waren onze panelleden het minste spreken. De luiers van Nati zouden vrij moeten zijn van allerlei toevoegingen, maar opvallend genoeg kregen juist bij deze luiers de meeste kinderen in onze test luieruitslag. Dus dat zijn niet echt aanraders. Onze tip is, als je duurzaamheid belangrijk vindt, overweeg dan wasbare luiers. Dat waren in het kort de resultaten van deze test. Op onze website vind je nog meer informatie over deze test, hoe hij is uitgevoerd en over luiers in het algemeen. En bijvoorbeeld ook de keuze tussen wasbare luiers en wegwerpluiers. Wil je meer weten? Heb je vragen over luiers of andere babyproducten? Stel ze in onze community op onze Baby & Kind Facebookpagina of gewoon in de comments onder deze video.